Zes enthousiaste Anjemers vormen de energiecoöperatie de Anjemer Eendracht. En ze hebben een duidelijk doel voor eigen. Het doel ervan is om Anjemak energie neutraal te maken. Dus om zoveel mogelijk huishoudens van duurzame stromen te gaan voorzien. Het is eigenlijk vanuit gezamenlijke motivatie eigenlijk dat heel veel al bezig waren met van hoe kan ik mijn huis verduurzamen, hoe kan ik mijn bedrijf verduurzamen. En dat we gezegd hebben van laten we de krachten dan bundelen en het zo tot een energiecoöperatie maken. De coöperatie is op verschillende wijzen dwaande om dit doel te bereiken. Wat wij concreet doen, dat is echt met dorpsbewoners kijken naar leuke projecten. Zo hebben wij hier achter ons ons eerste pascode-roos project gerealiseerd. We zijn nu bezig met een tweede. We zijn bezig met andere leuke projecten in het dorp. En we proberen daar zoveel mogelijk het dorp, want dat is natuurlijk ook het doel, bij te betrekken. In 2019 had de coöperatie het eerste pascode-roos project realiseren. Dit project, waarbij het bewoners dwaarzame energie opwekken kunnen door zonnepanelen op grote daken of in velden, is een groot succes. Omdat we eigenlijk de postcode roos achteraf gezien heel snel gerealiseerd hebben. We hadden het duurde een half jaar voordat we alle financiën en alle juridische dingen rond hadden. Maar we hadden vervolgens de panelen eigenlijk, dus de participanten in 3 maanden bij elkaar. En dat was achteraf gezien, wij vonden het zelf nogal lang duren. Maar we hebben gesproken met andere coöperaties en die zeiden van nou dat is eigenlijk ontzettend snel. Dus in die zin is het heel succesvol. En het leuke ervan is dat dit afgelopen jaar een heel zonnig jaar geweest is. Dus we kunnen zeg maar ook ruim waarmaken wat we de participanten beloofd hebben. We hebben 22 participanten en 234 zonnepanelen. Dus dat is een mooie start van deze postcode roos. In Friesland binnen meerdere energiecoöperaties dwanen met het ontwikkelen van projecten. Ook al binnen er nog uitdagingen, als de netcapaciteit. Wij zitten hier redelijk gunstig qua netcapaciteit. We hadden geen problemen met in ieder geval postcode roos hierachter. Maar Anjem zit nog niet vol. En daarbij, we willen graag op het terrein van de Dam iets wat groters realiseren. En daar ligt een grote 10 kV leiding en die zit ook niet vol. Dus we kunnen zeg maar, wat dat betreft nog wel vooruit. Alhoewel kleinere projecten buiten die 10 kV kabel om misschien ook nog wel lastig gaat worden. Maar dat is een kwestie van tijd, want Liander is druk bezig om de capaciteit uit te breiden. Jonken het onlezen van een zinnegrijde en een tweede postcode roos is de energiecoöperatie echt dwanen met het realiseren van een elektrische deelauto in het dorp.